We zijn hier bij een heel iets monumentje aan de achterwij. Als het hut fietst, dan is het al voorbij. Wat is dit voor monument? Ja, dit is een monument ter nagedachtenis aan twee mannen die hier in de Tweede Wereldoorlog, eigenlijk het eind van de Tweede Wereldoorlog, deersketten binnen. En ja, daar zit natuurlijk een heel verhaal bij. En dat ga ik straks proberen te vertellen bij de mensen die hier kwamen. En vanuit een ooggetuigenverklaring ik nog. En, mevrouw Hiemstra die had je vorig jaar bij geweest toen wij de herdenking houden hadden. En die had het hele verhaal verteld zoals zij het beleefd had toen. En ik had het goed op papier voorlezen. Het was natuurlijk volle mooie west dat ze het zelf hier vertellen kent hier, maar ja, ze is in maart overleden, dus dat kon helaas niet meer. Ja, ik naar het monumentje. Hier vielen Harm Brouwer en Jan Kaper. 15 april 1944. Toen werd Noord-Eerst-Friesland al bevrijd. Wat is er nou gebeurd? Ja, dat is het bizarre aan het geheel. Eigenlijk vierden de meesten een feest, want de oorlog die weer voorbij. En toen is hier toch nog wat vervelends gebeurd. Er kwam een munitiewijn van de Geerstar op een snede midden. En die riet de achterwei op. De achterwei is nu afsluiten. Maar die weer toen nog hierpen. En toen is er op die munitiewijn sketten. En nou, er ben op dat moment al een aantal mensen besneuvelen. En er ben mensen ben vlucht. En twee mensen die het voorop rieden, dat waren een Duitser en een Nederlander, een Oerlander, die kwamen bij weerom. En toen kwam van de andere kant, zag ik het verhaal jet, kwamen Harm Brouwer en Jan Kaper aanrieden. En die wouden ze het zien houden en arresteren natuurlijk. Maar die Duitser en die Nederlander die hadden een geweer op het stuur van de fiets lezen. En die wien hun voor die scherden. En samen die beide mannen hier stonden, zeg maar. Deze komt hier uit de Murkwijk, deze stuur. IV worden binnen de nederige slachtoffers vallen. Als je vrij goed van jaren de oorlog trostien had, dan is dat op zichzelf een hele boeiende vraag. Weet je ellenlange verhalen over horen kennen. Het dorp zelf had de Duitsers herbergen in grote kloften. In het oude Talma, wat later afgebrand is in 1958. Maar de vraag van hoe had Van Woorden de oorlog trostien? Hoe het algemeen denk ik redelijk. Alleen, we staan hier bij de stien met de namen van de slachtoffers die het wel vallen binnen in die oorlog. Waarbij uit de namen die hierop staan tegen bekend binnen. Maar het allerbekendste, dat is dus Tjalling Talma, wat nog zo correct een verhaal overhouden is. En Johannes Prins, daar is in het dorp Eckenstede neemt. En Berend Julius, Johannes Prins weer politieman. En Berend Julius weer stationschef van de NS-stations hier in het dorp. En die werden geëxecuteerd als wraak van de Duitsers. Het verzet van Nederland, zeg maar zeggen. In een diert bij Sint-Niek. En toen ben die beide mannen uit het gevangen in Ljouwert hellen. En toen ben ze Prins en Julius, mij misschien nog wel meer, maar in elk geval die beiden ook, binnen naar Sint-Niek gebracht en daar ben ze geëxecuteerd. Dat is heel tragisch zelfs. Daar wie in Jejuwert direct nog een dochter van Prins, die woont in de omgeving hier. En de band van Julius, die heb ik op dit moment nog net traceren kent, want ik denk eigenlijk dat ze misschien al heel wat stoom in al. Dat had Julius weer volle orde, die weer van 1884. En Prins weer nog een 40er, zeg maar zitten, doet hij omkomen is. Zo. Maar dat binnen wel de gevallen die het meeste leien in het dorp scheerde hebben. Zoals ik het wat dramatisch uitdrukken willen. Daarom moet ik zo'n leren film maken, even een